Heerlijk. Op de bolletje, op de bolletje. Lees af. Klappers in de handjes, blij, blij, blij. Oh, mijn bolletje, allebei. Handjes in de hoogte, handjes in de zij. Lees af. Zo varen de scheepjes voorbij. Blij, blij. Oh, dit is leuk. Oh. Ik weet erop. Eten. We zitten eten. Haneke. Hallo. Ja, ik kom jou om 7:30 ophalen. Echt niet door. Ja? Misschien soep. Lijkt me goed. Ja?